ben je het? Hedwig. Ziet er goed uit. Nou, dank je wel. En dan? Is dat hier onder de orde? Ik wil graag op een hichte blijven. Wat is dan een Belgische? Dat is maar jou, maar weer zusje. Best. Tegen bij tegen. Dan gaat de groeten eens wat. Hoi, Pit. Hey. Oh, Bas. Alles goed? Gewoon kou. Bark op het strand. Palmjem. Hinkmansje ertussen. In gedachten dan ben je er al, zat je? Ja, weer hier, die boeren. Af en toe word ik er helemaal niet goed van. Altijd weer diezelfde mensen. Er bestaan heel wat oors. Ja, precies. Jij begrijpt wat ik bedoel. Kist cocktails maatje? Nee, maar dat kan jij me toch leren? Niet soms, Hans? Hé, jongens. Is natuurlijk mijn Gary of zo? Hoe dat zo? Nou, dan moest het voort. En, net mijn Gary zat eens in. Och, wij fantaseren maar wat. Fantaseren? Ja, ja. Dat zou ik nou nooit dan, hè? In Venice hebben sodometerie. Heb jij een vriendin dan? Wist je, Benny, Gerry en ik hebben een vrije relatie. Ze vindt het heel dan net slim als ik in gedachten mijn een vrouw op het strand is er alle bal in. Een vrije relatie. Oh? Dus als je zin hebt om een mooie Talita te pielen, dan vindt Gerry dat net slim? Oh. André! Wel, potverjon heen komt. Zit hield waarin jaren. De was is vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij daar bij. Het rint zoals het rint en ik al rint het uit de hand. Hadden na je leefde blauwe vrij. Ik ben zoals ik ben en door haast alles nog niet hand. Maar loop mij maar, ik ben het best bij daar. Maar loop mij maar, ik ben het best bij daar. Lekker, haakpan. Hé, was het gezellig in de kroeg? Ja, Hans die wil een zaak beginnen in het buitenland. Doe maar. Dan leer ik het hield iets meer, het meer als ik nooit vol.
zit er maar bij. Vrij in de bosjes. Dat mij dit waar. Nu geef ik jou het toch een beetje wien. Oh nee? Nee. Het waait verdomme een hele storm. Nou, als zij jong ben, Gary en André, wat zeg dat meer? Ja, ze weten dat je zit. Ze vrijt naar de klapte. Dan zullen ze elkaar opfretten. Ja, maar Gary is toch... Ja, ze hebben een hele open relatie. Dat is zo'n ziekte wezen. Vrije, best dan een tandje Duitsje. Ja, is dat nou wel waar? Ja, dat is juist wat er van komt, hè? Ligt dat je verdomme sodom en gomorra wordt. Nou. Wist u dat trouwens, van die André? Dat is toch een keertsvriend van die? Nee, ik weet van niet. Maar dan je hebt een relatie. Ja. Trouwens, Hans die zit achter alles om wat een beetje borst had. Ach, stel je niet zo aan. En trouwens, Bent, wat deed jij in de bosjes? Ja. Kitty had al een beetje bias. Ja, maar nee. Maar dat zou het zo wel. Het liefst, hè? Nou, maar dan brookt ze boosdoekjes. Kom pas als je een stuk ouder bent, een jaar of 3, 4. Jongens, mat dit nou. Is het toch logisch dat de moraal vier te zieken is? Hè? We praten over maar iepen, oren, al dat dingen. De vrije op iepen bierendik, flirt in de bar. Hè? Nou. Dat is overal weer met dat gerat zo in. Oh, Dodo was dus eigenhandig de klok aan even omzetten. Man, dit is de moderne tijd. Wat nou moderne tijd? Ja. Als alles nou zo iepen was hier, hè? Dan is het ook geen kom mij van als ik eerlijk vertel zo wat ik zie, ha? Bent de moraalridder. Oh, maar dat, Hans is een vriend van mij. En ik vind het als mijn morele plicht om hem van in kennis te stellen door het houden en dragen van zijn wief. Ja. Maar eens. Ach, doe nou even lekker normaal. Wat was het nou helemaal? Een simpele zoen. Straks ligt die hele relatie overhoop door een hele stomme zoen. Je moet je er niet zo mee bemoeien. Nou ja, dat ben ik met Talita wel eens. Ik net, dat begint mijn tuut en dan ga ik het heel tijd meer verder. Wat is er met het wen? Die is verliefd op Pim. Maar Pim is verliefd op Kitty. Ach, wel nee, je bent veel leuker dan Kitty en ook veel mooier. Maar ik ben net nooit een misverkiezing. Oh, godskus, dan krijgen we dat weer. Ik wel, ja. Tot 2 maal toe. Ja, in de vorige eeuw, ja. Wem zou dat allemaal heel leuk vinden omdat ze Miss Utrecht doen? Je correct, ja. Wie? Best is het op hen. Ik in net de kroeg. Nee, Hans. Dit binnen die zaken net. Ben je dat meer zaken net? Nee. Oh, nou dan moet ze toch net wel op hier meer diep. Nee. Godsamme op een tafel. Dan steek een bakje koffie. Koffie, hè? Geen Berenburgje, Beer? Nee. Nee. Ze is, ze wil dreigwijze, denk hè? Wat? Nou, zo'n hele dag is een café. Jongen die privéleven. Liefdesleven. Ik bedoel, dat valt in het taal om een hele dag is een café van die crazy vrouw die betjeend was. Nou, dat valt wel wat aan. Maar hoe dat zo is? Zo maar. Nou, als Toos dat terug is, dan zul je jou in de hoor ik niet meer zo vaak. Dan ben je vaker als thuis. Nou, als je jou en ik, we kennen elkaar. En we betrouwen elkaar. Daarvoor hoeven we net hier daar bij elkaar te zitten. Liefste? Maar ja... Wat is toch... Safie best dan was het wat ouder. Beent weer haast het in de vredesnaam over. Oh, vrouw, die. Wat ze brek binnen. Tje, net alle vrouwen die binnen te vertrouwen, Hans. Hè? Had Joukje? Joukje? Mijn Joukje? Nee. Ach ja, die is vast lekker betrouwbaar als mijn Gary. Oh. Maar de vraag is, had ze mij vertrouwen kennen? Tje, ik zeg alleen maar als er een beetje een denken was, want dat ik toe praat. Oh? Ja. Tje, sommige vrouwen die hadden er les van dat ze te min aandacht krijgen, dan zie ik ze de aandacht voor een oor.
hè? En de binnenmalje die een misbruik van meisje. Likos? Nou... Neem nou André, hè? André Zwart, die broer van Pieter, is wel. Wil je beweren dat Gary wat had met André Zwart? Nee, ik zie alleen nog maar... dat is ter wacht van wijze mast. Ik ken de langere Sjoerd en Juster. Dit zou je toch net samen? Vertel op. Wat wist je wat ik net weet? Waarom denk je nou dat Pim Kitty veel leuker vindt dan jou? Omdat Kitty alles durft. Zoals? Op haar handen lopen, met de ogen dicht over de evenwichtsbalk. Ja, maar kan ze ook knipogen? Weet je wat jongens echt leuk vinden? Als je net doet alsof je ze niet leuk vindt. Gewoon doen alsof ze niet bestaan. Alsof ze lucht zijn. Dan doe je eerst zo. En dan loop je gewoon door. En daarna doe je gewoon dit. Dat is beukdansen. Kan je dat? Dat deed mama altijd bij de misverkiezing. Maar dat kan jij ook. Kom maar. Oké, buik bloot. En rollen. Alsof je een hele dikke buik hebt. Heupjes erbij. Nou, goed zo. Zie je wel dat je het kan? Eerst je buik in weer. En dan je heupjes. Goed zo. Ja. Wat zijn jullie aan het doen? Ik geef er wat tips. Tips? Is het niet een beetje vroeg? Sjoerd, dan mag goed dadelijk naar de praktiek komen. Dit is een heel vreemd meisjeval. Toen had er nog zeilzuiver op een graad, die kloot. Maar hij fleert ik met alles wat los en vast zit. Inclusief die Talita. Ik zei net dat Talita fleert. Maar als het dan Hans leidt, dan pakt hij Jood nog. Dat is nou lelijk, dan maar net uit de Nee, hij had het zelf nog Jimmy zijn laatste nog. Hij kikt op haar kont. Zei dat ze daar zo lekker met draaien kan. Maar hoe weet hij dat feitelijk? En hij beziekert het de paaien met zijn boetloze reisjes. Ze willen eens voort. Wat net dan? Nee, ik net, hè. Even stilzitten, ja? Ja. Je wist dat ik veedokter ben, hè? Ja, dat weet ik, ja. Was het ernstig? Mooi. Ja. Wat was er nou? Ja, losse tong. Gaat zie, hoe kan dat nou? Nou, omdat jij zo heel goed kunt buikdansen. Heb je gedronken of zo? Hey, zegt die Hans, hè? Ja. Die zit achter iedereen aan met een beetje... Ja. Dus ook achter jou, hè? Nee. Die weet heus wel dat hij geen kans maakt bij mij. Is toch geen partij? Weet je zeker dat Hans er ook zo over denkt? Hoe bedoel je dat? Nou, geef jij niet een beetje de indruk dat hij... Flut jij met hem? Nou ja, wat denk je wel niet van mij? Ik ga slapen, wilt rusten. Begint mijn kniepeer. En dan komt de tuut. Wat begint mijn kniepeer en eindigt mijn tuut? Wildzin, ontrouw,
Oor. Ja, als die een keer een zulke gevoelens thuis dan. Nou, het lijkt het mij net zo om zulke gevoelens alleen maar op te krapjen. En we staan beweren dat het goed is voor de zon om samen met Jon en allemaal naar bed te gaan. Nee, maar soms is het nodig om een helder beeld van het leven te krijgen. Fraudius praat. Daar wordt ze dat er niet van begrijpst. Nou ja, het is namelijk heel simpel. Als je toch voor elkaar haast, dan had het gevolgen. Dan kun je net samen denken van, als er zin in haast om elke niet samen te bespringen. En dan letten die de bekker horen. Liek het mij net eerlijk daar. Nou, wat het nou al eens zo simpel is. Hoe komt dat dan dat het zo vaak misgaat? Omdat de luidje het weer alles willen. Ze kennen geen kar meer, meidje. Ze Fredrik Gijs uit les van 12 wollen. En als ze de kans krijgen voor 3 wollen. Nou, ik zou net graag willen dat je bij me bleef alleen maar omdat je me dat ooit in een griesverliener beloofd had. En onderwijl stiekem dreemst van het Gijs aan de andere kant van de heuvel. Ja, maar dat toch ik net. En, doe? Kom, Joukje, wat toch altijd eerlijkje noem ik al best. Ja. Nou. Nee. Gewoon. Hoezo, wat gewoon? Nou. Ik kan wel eens ontflirten best. Maar Bas. De Grietenboer. Ja, ik weet wel wat Bas is. Hoezo, wat flirten? Nou, een kniepeertje. En zo. En toen had ik erover nagedacht. Had ik meer voor als alleen maar wat flirten. Nou? En? Nee, ik wou er net aan denken, maar hoor. Nee. Nee, maar hij wordt wat voor Jon in de kont. En wat doe je met je? Oh, nee, jongen. Wij willen nog niet. Wij zijn 40 jaar getrouwd. Die Heid en ik hebben een eerlijk peteer. En doe je, dat is hier een lien. Nou, net al heel. Als je het hier een eerlijk partij was, als wij er van tevoren nog aan in, voordat je met Bas aan het flirten was hast. Wat? Had mij met Bas flirten, de Grietenboer? Dat is hier een lien. Nou, is toch de tacht, hè, van je eigen man? Nee, maar dat niet, man. Had mij maar in de bosje geleid. Oh, Sjoerd, wat denkst du al net van je eigen man? Ja, dan moest er verdomme nog een keer bij komen. En hij? Wil hij beweren dat hij soms inhoudelijk nooit naar een andere vrouw zoen had? Net op die manier. Nou. Ik had die ooit wel eens dwaande, Sjoerd. Hé, weet je, mijn jongens, in uw cultuur vregen wij het onmenselijke voor elkaar, hè? Ja, wat had dat dan bij cultuur uit te Ja, staan? als jongens naar Afrika, dan heeft een man meer dan een vrouw. En die vrouw die vindt het prima. Nou, ik neem Afrika net jij dat voorbeeld, dan dat de vrouw er meer is in je man aan mij. Ik moet eerst om frisse lucht. Ja. Die loopt wel weer bij. Zeg, Sjoerd, kist over de medicijn, jij moet squalen maar heen. Alleen nog had mij verteld wat het gesodemieter maar Bas West had, hè? Hé, Bas. Bas! Oh. Appels en peer. Maar waarom breken jullie dan het kamp op? Waarom, in een open relatie moet het toch kunnen? Nou, dus dat is het ook niet. Vrijheid is ook wat werk. Ja, natuurlijk. Geen verplichtingen, geen rekening hoeven te houden met iemand, geen schuldgevoel, geen schone ouders die in je kop lopen te zeuren. Je verveelt zo'n levensleven. Seksleven.
Inderdaad. Geen beschuldigende blikken als je strek hebt in een groen blaadje. Waarom is daar eens net mooi? Maar ik in een bladje. Omdat ik van Sjoerd hou. Wist wat ik van mijn mem leerd heb? Nou? Zeg. Bedankt, Sjoerd. Raad niet, mevrouw Houtema. Goed mis alle heren. Van Loedering, dat is het. Goeie. Goeie been. Wat is er misheid? Ja, mis. Nou, zit dat alle wat heel normaal vinden, denk ik. Wat? Nou, dat die vrouw nog echt wel mijn oren niet heeft. Wat bedoelt hij? Onleid? Oh ja, de details die weet ik net en die hoe ik dit te weten. Het enige wat ik die sissen wil is dat ze wat te vaak in de kroeg zit. En ze flirt. Ik heb het mijn eigen gezien. En daar is Talita nou. Hey! Is er hier? Voor! Ze fietsen? Is het uit met je vriendje Kitty? Je had toch een vriendje? Nou, doet er niet toe. We moeten opschieten, anders komt Cynthia te laat voor de auditie. Ze krijgt waarschijnlijk de hoofdrol in een nieuwe musical. Doei. Wat voor musical? Ach, dat doet er helemaal niet toe. Let nou maar op morgen op school. Mam, ik wil niet liegen. Wat doe jij hier? Dat kan ik veel beter aan jou vragen. Zit je nog? Was bij mij maar de hoes. Wat is er aan de hand? Zo. Kun je eindelijk doen waar je zin in hebt, hè? Niet leuk op z'n kwallen? Nee. Hoe dat zo? Moest moeilijke dingen doen? Ja, Wat dan? Pim oppakken van Kitty. Oh? En van waar maakt dat? Van... Oh, nou, mem. Talita die neemt het net en nauw met de moraal, hè? Men moet mij alleen maar helpen, maar als ik een vriend zou willen, dan moet het eindelijk zo'n zelfs gaan. Dan moet het mij ik leuk vinden, zonder dat ik extra mijn best hoef te doen. Dat had toch heel goed besjoen. Ja, kom er maar in. Hoi, Bas. Goeiedag allemaal. Ben geabonneerd neder. Ja, maar de sinaasappels binnen op. Ja, krijg daarom, ja. Dat spul komt uit Afrika bij. En als er wat tijd bij komt, hebben we neer met een meidje. Wij worden de super. Goeie, Bas. Nou. Sorry, je hoort geen bestelling. Nou, het beste dan maar, hè? Ik zei toch, pot voor je heen komt op beneden mee te gaan. Jou wil ik even praten. Ik houd van die.
Jij zet mij voor schut, hè, voor het hele dorp. Je weet hoe het hier toe gaat. Binnen no time weet iedereen alles. Dus iedere klant die bij mij in de wachtkamer zit, die weet al lang dat jij met Hans hebt lopen flirten. En tegen mij durf jij nota bene te beweren dat er niets tussen jullie aan de hand is. Nou, mag ik misschien ook nog wat zeggen, alsjeblieft? Als jij maar heel goed beseft dat Cynthia bij mij blijft. Pardon, waar heb je het over? Ik laat dat kind niet achter bij 2 onvolwassen gekken die op hun 40ste nog aan het globetrotten slaan. Ach man, je slaat helemaal door. En trouwens, ik ben nog lang geen 40, hoor. En ik weet niet hoe je erbij komt dat ik wat met Hans heb, maar daar heb ik helemaal niets mee. Waarom zit je dan de godganse dag bij hem aan de baan? Doe je anders nooit, hè? Ik heb hem alleen maar geholpen met inpakken. Ik heb overwogen om een bardienst over te nemen, om wat te doen te hebben. Dat is al. Heeft hij je hand vastgepakt? Oh, en sinds wanneer staat de doodstraf op handvast pakken? Of zijn we opeens streng gereformeerd? Waarom zeg je niet gewoon dat je het heel graag met hem zou willen doen? Ik moet er niet aan denken. En trouwens, dat weet Hans heel goed. Ik wil alleen graag met jou plannen maken. Plannen voor de toekomst. Oh, ja. Ja! Trouwens, heb jij niet beloofd dat wij hier ooit weg zouden gaan? Hm? En daarom droom ik van verre oorden. Een andere plek. Ik hou van jou. Maar als jij blijft geloven in het gelul en het geroddel van het dorp, dan gaat mijn gevoel voor jou wel langzaam kapot. Wat is uw dorp zonder het café? Dat is om het plak dat we jaren wat er libbet, dat we behechten bloeien van elkaars wolwijzen, het bonkende het van uw smierskip. Vanzelfs kunnen we Hansje vlecht de wiede vraat in. Begrijpen we waarom er schijnvol hoe de geest erbij steekt aan de orenkant van de heuvel. Dat is de meeske eigen. Altijd dromen van greener gas. Green, greener, greenest. Und men saffele geest jongen had, veelt had en fretten had, dat men er kotsmistig van wordt. Pas dan is de ruimte voor wie ziet, voor tevreden niet. Pas dan weet men hoe wichtig trouw is. Trouw om je roots, om je baan, je vrouw, je familie. En als het safir is voor Hans, zoeken wij hem je wel waarom. Bij eindje besluit verliest de tropische cocktail het altijd. Van een romerke Berenburg. Beenbaas. Hedwig. Ja? Nee, dan zoek me jou ook mee. Ja? Dan word ik het beter, ja. Goeie, Hedwig. Het